Johan Talsma stopt als rietslid van de BVNL in Noord-Oost-Friesland. Talsma wie goed 4 rietslid, maar toch onder oren privéomstandigheden besleert hij om op te houden. En dat wie een lastige kar. Ik worstel er eigenlijk al een goed jaar mee om. Voor hier rond de bouwvak heb ik al eens een keer twijfeld van dokken dan goed om. Maar aan de andere kant, ik vond het altijd prachtig mooi. Voor uw inwoners wat dat kunnen betekenen en altijd bovenop het dossier zetten. Vond ik altijd prachtig. Alleen op een gegeven moment komt er gewoon achter van, dat krijg je net met 100% ja. En dan vind ik het net eerlijk om mijn kiezers. Om dan te zeggen, ja, ga dan maar even 2 jaar achter oorleunen en blowen maar een beetje voor spek en bonen bijhingen. Daar ben ik er persoonlijk net voor. De 20-jarige Tjitske Aline van de Veen uit Kollenmersweg zult Talsma opvolgen. De studentenbestuurskunde stiert op nummer 4 van de kieslist. Er zocht uit naar deze nieuwe uitdaging. Gewoon echt wel blijdschap. Het is toch wel iets, de ouder en de tweeën ben ik als steunfractielid West in de gemeente. En dan is het toch wel iets waar je altijd mee bezig bent van nou, wanneer zou ik zelf een keer in de riet komen. En dat het moment daar dan is dat wel, nou dat is gewoon heel leuk. Jonken privéomstandigheden is Johan Talsma stadig onzien vertrouwen in de democratie verlen. Dit had alles te krijgen met de mogelijke AZC die het in Dokkum commercieel. Nou, we hebben de laatste tijd natuurlijk een gedoebeurs in de gemeente met de AZC. En ik merk gewoon dat de inwoners willen net. Er is een enquête geweest. En er is een bijeenkomst geweest vanuit de weekend. En nou, je merkt gewoon dat 90% in die weekend dat ik net wil. En ik merk gewoon dat het al een gelopen race is. Dat het kosten wat kost, dat het gewoon erin gedrukt wordt. Ja, en dat het alles de spreekwoordelijke druppel geweest die de hamer dat overlopen. Kwartlien stapte Joran Jager van de BVNL-fractie Dantema-deal oer naar gemeentebelangen. Werd toch de fractie in de gemeente vervolgd. Op dit stuit is BVNL alleen nog actief in Tietjerkstra-deal en Noord-Oost-Friesland. Maar Van de Veen maakt het haar voor eerst geen zorgen om de fractie in haar gemeente. Ik denk dat we op dit moment lokaal heel goed bezig zijn als BVNL. En samen met Siebe zijn we vrij stabiel op het moment. Dus nee, daar maak ik me op dit moment geen zorgen om.